Goed zo aan. Oh. Hoi, hoi Marty. Goed? Mooi. Ja, dat beloven. Dan heb je nog paarden zeker. Ja, maar ja. Ja, daarom. Die schöne.
dan, weet je. Oh, 31 dan.
gewoon heel lopen hoor. Anders wordt het een heel kort baantje. Heel mooi in de hoek lopen. Deze ook, want dan kijk je daar, hij hangt hier naar wending. En dan laat je het achterding staan. Goedemorgen. Hier volgt de uitslag van nummer 4. Een paard wat voldoende edel is en hoofd is, zou iets meer neklengte mogen hebben. De hals is voldoende van lengte, maar ietsje zwaar en komt wat diep uit de borst. De rug zou ietsje sterker mogen zijn en vooral de lendenpartij aansluiting naar het kruis zou ook ietsje sterker mogen zijn. Paard heeft royale hoeven, zou iets meer versenen mogen hebben. Het achterbeen is voldoende van kwaliteit. De stap zou wat meer ruimte mogen hebben, ook iets meer lichaamsgebruik daarin. In draf mag hij wat opwaartser en zou het achterbeen iets meer onder het lichaam moeten worden gezet. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Results of number 4 is taken in the stud book.
raak wel hem hoor. Gewoon losjes. Ik had al goedemorgen gezegd, maar ik zeg het nog een keer goedemorgen. Welkom hier op de locatiekeuring van familie De Boer, Stal de Kadiek. We hebben er goed paardenweer bij. Het is niet warm, maar het is een beetje winderig. Paarden zijn fris en helder. Dat zagen we in de groep met de rondstap ook. Dan waren de paarden toch individueel beter in de stap dan in de groep. Ik sta hier vandaag met Jolanda Slootjes, Willem Sonnema en Hendrik van der Meulen. En mijn naam is Piet Bergsma. Ik moet altijd even nadenken over namen, maar goed. Ik begin met nummer 2. Nummer 2 is een lang gelijnd paard, wat eerder in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals, die goed geplaatst is. Schouder is lang genoeg en de rug is ietsje week. Het kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Het paard heeft een lang voorbeen, is daarin ietsje stijl gecoat. Het heeft een goed achterbeen, wat een iets meer kwaliteit mag uitstralen.
In stap had het paard wat problemen, zou wat ruimer mogen stappen. In draf was hij voldoende opwaarts, had hij ook voldoende achterbeengebruik. Vandaag wordt hij opgenomen met een derde premie. Paard heeft wel een edelhoofd. Ik zei van een voldoende edelhoofd, maar hij heeft een edelhoofd. Dan krijgen we nummer 1. Paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Mist wat nek. Heeft een voldoende lange hals die goed geplaatst is. Een lichte onderhals. Een lang schouder. In de bovenlijn zou het paard wat sterker mogen zijn. Vooral de lendenaansluiting. Kruis is voldoende van lengte, maar wat hellend. Het voorbeen is voldoende van lengte, ietsje hol. Het achterbeen is nogal wat sabelbenig. En voldoende van kwaliteit. De stap was ruim en goed door het lichaam gestapt. In draf bleef hij wat op de voorhand en zou het achterbeen ook iets meer onder het lichaam moeten worden geplaatst. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan krijgen we nummer 3. Paard met een edelhoofdje, heeft een voldoende lange hals. Schouder is goed van lengte en ook goed van ligging. Paard heeft een sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Zou iets meer voorbeenlengte kunnen hebben. Het achterbeen is van goede kwaliteit. De stap was ruim en goed door het lijf gestapt. In draf werd het paard opwaarts. Had hij een heel goed achterbeengebruik. Het voorbeen zou iets meer uitgelegd mogen worden. Maar al met al een goede draf met veel lichaamsgebruik. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Ster met een tweede premie. Dan krijgen we nummer 5. Als die wat gespannen is in de groep, dan zou je makkelijker kunnen stappen. Individueel was het een ruime stap, goed door het lijf gestapt. Paard met een voldoende edelhoofd, een lange hals, ietsje zwaar en diep bij de borst. Schuin schouder, voldoende van lengte. Een sterke bovenlijn. Kruis is ietsje hellend. Paard beschikt over heel hard en droog beenwerk. Paard wat individueel ruim en makkelijk door zijn lijf stapte. En in draf was hij opwaarts ook een heel goed achterbeengebruik. Paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Now the results in English. Number 5 and 3 is taken in the studbook Star with the second premie. Number 1 and number 2 are a third premie taken in the studbook.
zetten niet. Ja, dat is van de Rieke.
Dan volgt hier de uitslag van nummer 8. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals die iets diep uit de borst komt. Het schouder ligt er schuin in en ook voldoende veel lengte. In de bovenlijn zou het paard ook ietsje sterker mogen zijn, met name de rug. De lendenpartij is wel sterk en goed aangesloten. Het paard zou iets meer kwaliteit in het achterbeen mogen hebben. Zou wat droger en wat harder mogen zijn. In stap zou het paard wat meer ruimte mogen maken. De takt is er wel, maar hij rommelt wel een beetje in de stap. In draf is hij voldoende ruim en heeft hij het achterbeen zou iets meer onder het lichaam moeten worden geplaatst. Blijft wat neerwaarts in die draf. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Results of number 8, taken in the stud book.
De uitslag van de tweede groep opnames. Ik begin met nummer 10. Paard met een voldoende edelhoofd zou iets meer nek mogen hebben. De hals is voldoende van lengte, ook goed van stand. Schouder is ietsje stijl. In de bovenlijn is het paard wat strak. Vooral op de lendenpartij. Het kruisje is iets hellend. Het beenwerk is voldoende droog en hard. In stap zou het paard wat iets meer ruimte mogen maken. En ook iets meer door het lichaam mogen stappen. In draf is hij voldoende opwaarts. Heeft hij ook een voldoende goed achterbeengebruik. En heeft hij ook voldoende zweefmoment. Vanwege ras en beenwerk komt dit paard vandaag in het stamboek met een derde premie. Dan hebben we nummer 11. Een paard met een voldoende edelhoofd. Heeft een lange hals die goed geplaatst is. Schuin schouder. Ook in de bovenlijn is dit paard voldoende sterk. Op een lendenpartij misschien ietsje week. Heeft een voldoende lang kruis. En ook een voldoende lang voorbeen. Het achterbeen is nogal wat sabelbenig. In stap is dit paard heel ruim. En stapt lekker door zijn lijf. Een hele goede stap. In draf zagen we hem liever iets meer opwaarts en ook iets meer zweefmoment. En het achterbeen iets meer onder het lichaam geplaatst. Maar vanwege een hele goede stap wordt dit paard vandaag ster met een tweede premie. Nummer 6. Ook een paard met een voldoende edelhoofd. Zou iets meer nek mogen hebben. Een lange hals die goed geplaatst is. In de bovenlijn, vooral op een lendenpartij, zou het paard ietsje sterker mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Ook dit paard is licht sabelbenig. Het paard heeft een droog en hard beenwerk. Paard wat ruim en makkelijk door zijn lijf stapt. Heel goed stappend. In draf zouden de paard wat meer opwaarts willen zien. Ook het achterbeen iets meer onder het lichaam worden geplaatst. Is hij wat gehaast. Maar vanwege goede stap en goede bouw en hard en droog beenwerk wordt het paard vandaag ook ster met een tweede premie. Dan hebben we nummer 7. Een paard met veel ras. Heeft veel behang. Edelhoofd. Een lange hals die goed geplaatst is. Ook een schouder wat er goed in ligt. Sterke bovenlijn. Het kruis is wat hellend. Het paard is ook ietsje sabelbenig. Wel hard en droog in het beenwerk. Een paard wat ook makkelijk stapt. Voldoende ruim door zijn lichaam. Maar in draf maakt het paard zich mooi. Is hij heel opwaarts. Heeft ook een veel zweefmoment. En een heel goed achterbeengebruik. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek ster met een eerste premie. Now the results in English. Number 7 is taken in the studbook with the first premie. And number 6 and 11 studbook star with the second premie. And number 10 is taken in the studbook with a third premie.
vores sportsbogen fik et helt af flyt. Den er over mig for.
De uitslag van nummer 15. Paard is voldoende edel in zijn hoofd. Heeft een iets korte, zware hals. Die wat diep uit de borst komt. Een sterke bovenlijn. De lendenpartij is goed aangesloten. Het kruis is lang, maar wat hellend. Paard heeft voldoende lengte in het voorbeen. Het achterbeen zou meer kwaliteit mogen uitstralen. Is wat foos. In stap is hij voldoende ruim, maar zou daar ook wat meer lichaamsgebruik in mogen hebben. In draf dan blijft hij wat op de voorhand en zou het achterbeen meer onder het lichaam moeten worden geplaatst. En iets meer souplesse in zijn lijf mogen hebben. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Nummer 15 is taken in the stud book.
Uitslag van nummer 16. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals die ook goed geplaatst is. Schouder is goed van lengte en ligt er ook goed in. In de bovenbouw is het paard voldoende sterk. Het kruis is lang, maar ietsje hellend. Paard, we hadden een dierenartsverklaring erbij. Zou correcter in de bewegingsafloop van het voorbeen mogen zijn. Maar vanwege de dierenartsverklaring wordt hem dat wat vergeven. De stap zou wat ruimer mogen zijn. En in draf heeft hij goed achterbeengebruik. Ook zien we dan iets weer terug in het voorbeen. Vanwege de dierenartsverklaring wordt dit paard vandaag opgenomen in het stamboek. Number 16 is taken in the stud book.
uitslag van deze groep. Nummer 14. Paard wat voldoende edel is in hoofd is. Heeft veel neklengte. De hals is ietsje horizontaal. Wel goed van lengte. Goede schouderlegging. In de rug, vooral op kruislendenpartij, zal ietsje sterker mogen zijn. Het achterbeen zou iets meer kwaliteit mogen uitstralen. En ook de stand van het voorbeen zou wat correcter mogen zijn. Paard wat voldoende ruim stapt. Dit paard zou iets meer te korte stap en zou daar ook weer iets meer tact in mogen. In draf is hij opwaarts, heeft hij een goed achterbeengebruik, heeft hij ook veel zweefmoment, maar vanwege kwaliteit beenwerk en stap wordt hij vandaag stamboek met een derde premie. Nummer 12 is een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Is iets zwaar in die hals, wel voldoende van lengte. Schouder is schuin en goed van ligging. Bovenlijn is paard voldoende sterk. Kruis is lang, maar ietsje hellend. Paard zou iets meer. Doet het geluid het nog? Ja, hij doet het nog. Zou iets meer voorbeenlengte mogen hebben. Paard wat in stap voldoende ruimte maakt en ook goed lichaamsgebruik heeft. En in draf maakt het paard zich mooi. Heeft hij een goed achterbeengebruik met voldoende zweefmoment. Paard wordt vandaag opgenomen. Stamboek ster met een tweede premie. En dan hebben we nummer 13. We hebben dit paard voorop geplaatst vanwege dat hij opwaartser gebouwd is. Paard heeft een voldoende edelhoofd, zou iets meer neklengte mogen hebben. Heeft een lange verticale hals. Schouder is goed van ligging, een sterke bovenlijn. Kruis is goed van ligging, ook goed van lengte. Paard wat makkelijk stapt, ook ruim stapt, goed door zijn lijf stapt. In draf zou je hem wat opwaartser willen zien, ook iets meer achterbeen onder het lichaam geplaatst zien. Maar vanwege goede bouw en goed beenwerk wordt het paard vandaag opgenomen in het stamboek ster met een tweede premie. Now the results in English. Number 12 and number 13 taken in the stud book star with the second premie, and number 14 is taken in the stud book with a third premie.
uitslag van nummer 17. Paard is voldoende edel in zijn hoofd. Heeft een lange verticale hals. Goede schouderligging. In de rug is hij wat strak, vooral op een lendenpartij. Kruis is wel goed van lengte, maar ietsje hellend. Paard is hard en droog in de benen, maar zou iets meer hoek in de achterbeen kunnen hebben en is nog wat stijl gecoat aan het voorbeen. De stap zou wat meer tact en ook wat meer ruimte mogen hebben. En ook in draf, paard is ook heel druk, maar zou je ook meer tact mogen hebben en ook iets meer zweefmoment. Hij is wat gehaast in die draf. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Nummer 17 is taken in the stud book.
uitslag van nummer 18. Paard wat voldoende edel is in hoofd is. Heeft een voldoende lange hals die ook goed geplaatst is. Ietsje stijl in het schouder. De rug is ook voldoende sterk. Kruis is voldoende lengte, ietsje hellend. Paard zou iets meer kwaliteit in het beenwerk mogen hebben. Is ook wat neerwaarts gebouwd trouwens, dat vergeet ik nog te zeggen. Het zou vooral in het achterbeen meer kwaliteit mogen hebben. Ook de voorbeenstand zou iets correcter mogen zijn. In de stap is hij voldoende ruim. Heeft u ook voldoende lichaamsgebruik. In draf maakt hij hem mooi. Heeft u goed voorbeengebruik. Het achterbeen zou iets meer onder geplaatst mogen worden. Maar vanwege kwaliteit beenwerk en de neerwaartse bouw wordt hij vandaag opgenomen in het stamboek. Number 18 is taken in the stud book.
Volgt hier de uitslag van nummer 20. Paard wat voldoende edel is in hoofd is. Ietsje zwaar in zijn kaken. Heeft een voldoende lange hals die wat diep uit de borst komt. Een lichte onderhals. Schouder ligt er al schuin in. In de bovenlijn, vooral op de lendenpartij, zal je wat sterker mogen zijn. Kruis is lang, maar wat hellend. Paard heeft voldoende kwaliteit in het achterbeen. Zou correcter in de voorbeenstand mogen zijn. De stap mist wat tact en zou ook wat ruimer mogen zijn. In draf blijft hij wat op de voorhand en zou je het achterbeen meer onder het lichaam moeten plaatsen. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Number 20 is taken in the stud book.
Volgt de uitslag van deze groep. Ik begin met nummer 21. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. En ook iets meer neklengte mag hebben. De hals is voldoende van lengte en ook goed van stand. Schouder is ietsje stijl. In de bovenlijn is het paard een beetje strak. Dat zie je in de beweging ook wel wat terug. Het kruis is voldoende van lengte. Achterbeen is ook voldoende van kwaliteit. De stap is voldoende ruim, maar zou iets meer souplesse mogen hebben. En ook in de draf blijft het paard een beetje op voorhand. Zou het achterbeen meer onder het lichaam moeten worden geplaatst. En hij zou ook iets meer lichaamsgebruik kunnen hebben. Al met al een goed gebouwd paard wat iets meer beweging zou moeten hebben. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. En dan nummer 19. Paard wat ook iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn, heeft wat een klein oog. Het hals is voldoende van lengte, ook goed van stand. Schouder is goed van ligging. In de bovenlijn is het paard sterk. Kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Het paard wat vrij gemakkelijk stapt. En ook voldoende ruimte heeft in die stap. In draf dan heeft hij ook een voldoende goed achterbeengebruik. Maar zou daarin zijn passen wat meer moeten afmaken. Het paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met een derde premie. Number 19 en number 21 is taken in the stud book with the third premie.
uitslag van nummer 25. Paard met een voldoende edelhoofd. Heeft een lange hals die goed geplaatst is. Schuinschouder die ook lang is. In de bovenlijn, vooral kruis-lendenpartij, zou het paard wat sterker aangesloten mogen zijn. Het kruis is wat hoog. Het paard heeft ook wat een lang achterbeen in verhouding tot het voorbeen. Het kruis is wat hellend. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In stap zou het paard wat meer tact mogen hebben en ook meer ruimte. In draf maakt hij mooi. Zou hij wat opwaartser mogen zijn, maar heeft wel een goed achterbeengebruik. En het voorbeen wordt ook goed weggezet. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Vanwege de stap. Results of number 25 is taken in the stud book. En hier de uitslag van de groep. Ik begin met nummer 22. Een paard wat voldoende edel is en hoofd is. Zou ietsje meer nek kunnen hebben. De hals is voldoende van lengte. De schouder is goed van ligging. Het paard is wat onderstandig. De rug is voldoende sterk. Het kruis is van voldoende van lengte, ietsje hellend. Het paard is wat neerwaarts gebouwd, heeft wat een hoog kruis. In stap was dit paard ruim. Hij stapte ruim over en goed door zijn lichaam. In draf had hij voldoende, blijft hij wat neerwaarts, maar goed achterbeengebruik. Zet hij er goed onder het lichaam. Het paard was vandaag opgenomen in het stamboek. Ster met een tweede premie.
Nieuwe batterijen en hij doet het weer. Goed. Nummer 24. Paard met een edelhoofd. Heeft een voldoende lange hals. Heeft een lichte hoofd-halsaanzetting. Schouder zou ietsje meer lengte mogen hebben. Is ietsje stijl. Het bovenlijn is hij sterk. Kruis is voldoende van lengte. Paard wat goed beenwerk heeft. Hard en droog beenwerk. Paard wat ook vrij gemakkelijk stapt. Voldoende ruim en goed door zijn lijf. In draf heeft hij een goed achterbeengebruik. En heeft hij een goed voorbeengebruik. Hij is makkelijk in door zijn lichaam. Paard, zei ik net, hard en droog beenwerk. Maar hij zou iets droger in het beenwerk mogen zijn. Even een kleine vergissing, maar goed. Het paard wat goed draaft, wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Dan hebben we nummer 23. Paard is voldoende edel in zijn hoofd, zou ietsje meer nek mogen hebben. De hals komt wat diep uit de borst, heeft een lichte onderhals. Goede schouderligging. In de bovenlijn is hij sterk. Kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Paard wat over keihard en droog beenwerk en goede hoeken beschikt. In stap is hij voldoende ruim en in draf is hij voldoende opwaarts. Heeft hij ook een voldoende zweefmoment. Paard wordt ook vandaag opgenomen in het stamboek met Ster met een tweede premie. So the results of this group 23, 24 and 22 all taken in the stud book Star with the second premie.
Nummer 27, paard wat voldoende edel is in hoofd is. Heeft ook een lange hals die goed geplaatst is. Is een beetje gerekt in het middenstuk. Kruis is voldoende van lengte. De benen zou het achterbeen iets meer kwaliteit mogen hebben. En het voorbeen is hier wat stijl gecoat. In stap zou je ruimer moeten zijn. Er zou ook iets meer tact in mogen zijn. In draf, dan maakt hij hem wel mooi. Maar hij zou ze passen wat meer moeten afmaken. Paard was stamboek, blijft stamboek. Nummer 27, no upgrade.
is op.
Nee. Dat is heel best. Ja, daar is nog wel een hele shot, heel goed.
Beetje actief houden, hè, Disha. Lekker Trojan, hè? Volgende verder. Uitslag voor stamboekmerries voor graadverhoging. Ik begin met nummer 33, paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Mist ook wat nek. De hals is voldoende van lengte. Te mogen hebben. De hals is voldoende van lengte. Wat ruimer mogen stappen en ook wat taktmatiger in het voorbeen. De draf is hij voldoende opwaarts, maar ook daarin zou het voorbeen iets meer mogen uitleggen. Vandaag krijgt hij ook een derde premie. Nummer 29, paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn, heeft een lange, iets horizontale hals. Ook een sterke bovenlijn, kruis is wat kort en wat rond. Paard heeft voldoende hard en droog beenwerk. In stap zou het paard wat ruimer mogen stappen, ook wat actiever. In draf zou hij iets opwaarts mogen zijn en het achterbeen iets meer onder het lichaam mogen plaatsen. Het paard krijgt vandaag ook een derde premie. Dan krijgen we nummer 30. Paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn, ook iets meer halslengte mag hebben. De hals komt ook wat diep uit de borst, lichte onderhals. In de bovenlijn is hij in de rug voldoende sterk. Aansluiting kruislendenpartij zou ietsje sterker mogen zijn. Het kruis is ietsje hellend en zou ook wat meer lengte mogen hebben. Paard zou ook iets meer kwaliteit in het beenwerk mogen hebben. Maar een paard wat heel goed stapt en heel veel lichaamsgebruik daarin heeft. En ook in draf is hij opwaarts. Hij heeft een
sterk achterbeengebruik en heeft hij veel zweefmoment. Vanwege beweging wordt het paard vandaag bevorderd tot tweede premie Ster Mary. Dan krijgen we nummer 28. Dat is een paard met een sierlijke beleiding, een edel hoofd, een lange hals, heeft ook voldoende neklengte. Schouder ligt er goed in. Ook in de bovenlijn is dit paard sterk. Kruis is wat kort en wat rond. Paard wat in het beenwerk ietsje harder zou mogen zijn. In stap is hij voldoende ruim, maar zou hij iets meer lichaamsgebruik mogen hebben. In draf maakt het paard zich mooi, maakt hij veel front, goed achterbeengebruik, zet het achterbeen er goed onder. Wordt vandaag ook ster met een tweede premie. Dan krijgen we nummer 32. Een paard wat niet heel veel familie heeft van vaderskant. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Zou iets meer neklengte mogen hebben. Een lange hals die goed geplaatst is. En de bovenlijn is het paard sterk. Kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Paard wat voldoende ruim stapt. Ook gemakkelijk door zijn lijf stapt. In een draf maakt hij zich mooi en dan heeft hij ook een goed achterbeengebruik. Paard wordt vandaag ook ster met een tweede premie. Een mooie kwaliteitsvolle stamboekrubriek. Gefeliciteerd eigenaren. So the results in English, number 32, 30 and 28, all taken in the stud book with a second premie, all 3 are star. Number 29, 31 and 33, stud book with a third premie.
Nummer 34, Veulenboek Hengst. Een paard met een zoiets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een lange hals die goed geplaatst is. Schouder ligt er goed in. In de bovenlijn voor een jong paard zal hij toch iets sterker mogen zijn. Ook Kruis-Lende partij zou iets sterker aangesloten mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte en ietsje hellend. Het voorbeen is voldoende lang, ietsje hol in dat voorbeen en wat week gekoot aan het voorbeen. Het achterbeen is licht sabelbenig. In stap zou het paard het voorbeen wat verder weg mogen zetten. In draf maakt hij hem heel mooi, veel front, goed voorbeen. En het achterbeen wordt goed onder het lichaam geplaatst. Maar vanwege beenwerk wordt hij vandaag geen Veulenboekster. Number 34, no Veulenboek star.
Nummer 35, de laatste voor vandaag. Voordat ik de uitslag geef wil ik de familie De Boer, Stal de Kadik bedanken voor de goede organisatie. U als publiek bedankt voor uw belangstelling. Mijn collega's bedankt voor de goede samenwerking. Nou heb ik ook iedereen wel bedankt, denk ik. Of als ik iemand vergeten ben, ook bedankt. We hebben een mooi aantal paarden gekeurd. Er waren 2 afmeldingen. Ik denk dat we een goed resultaat hadden. Goede paarden. Ze zaten er ook netjes voor. Stonden er netjes bij. En diegene die teleurgesteld is, ik heb dat vorige week ook gezegd. Wij hebben ze gekeurd. Wij hebben ze niet veranderd. Konden we ze veranderen, hadden we dat gedaan, had u allemaal een eerste premie gehad. Maar dat gaat ons niet lukken. Nummer 35 is een hengst met een fraai rastype. Edel hoofd. Een voldoende lange hals die goed geplaatst is. Ietsje diep uit de borst. Sterke bovenlijn. Kruisers van gewenste ligging en ook van gewenste lengte. Voorbeen is voldoende lang. Het achterbeen zou ietsje harder mogen zijn van kwaliteit. Tap is ruim voldoende, ruim genoeg. In draf maakt hem wel mooi, zou je iets meer kunnen doordraven, iets meer souplesse kunnen hebben. Maar vanwege fraaie rastype en goede bouw wordt dit paard vandaag Veulenboek Ster. The results in English, number 35, the last one for this day, is Veulenboek Ster Stallion.